So, dear respected brother and sister, I would like to share with you some practice concerning healing ourselves and healing the world. Lieve broeders en zusters, ik zou met jullie graag wat oefeningen willen delen die gaan over onszelf helen en de wereld helen. We have listening to Sister Annabelle with the practice of true home. We hebben naar zuster Annabel geluisterd met de oefening van het ware thuis. And yesterday thầy Phap shared with us the practice of cultivating happiness and joy in our daily life. En gisteren heeft thầy Phap het met ons gehad over het aankweken van geluk en vreugde in ons dagelijks leven. I would like to continue with this teaching. En ik wil hier graag mee verder gaan. If you have a chance to visit our stupa, you will see that on the fourth side of the stupa there's a 3-step. En als je de kans hebt om onze stupa te bekijken, dan zul je zien dat er aan iedere kant van de stupa 3 treden zijn. So let's say this is the stupa. Dus zeg maar dat dit de stupa is. On the fourth side you see 3 steps. En aan alle 4 kanten dan zie je 3 treden. The 3 steps represent the practice of 3 refuges. En die 3 treden die representeren de beoefening van de 3 toevluchten. That means taking refuge in the Buddha, the Dharma and the Sangha. En dat betekent toevlucht nemen tot de Boeddha, de Dharma en de Sangha. Taking refuge in the Buddha is the capacity of being aware. Toevlucht nemen tot de Boeddha betekent de capaciteit om bewust te zijn. This morning in the children talk, I asked the children whether they know that they are angry. En vanochtend toen ik met de kinderen praatte, toen vroeg ik de kinderen of ze wisten dat ze boos waren, of ze het wisten als ze boos waren. That is the beginning of healing. En dat is het begin van heling, genezing. And that's the beginning of the practice of taking refuge in the Buddha. En dat is het begin van de beoefening van het toevlucht nemen tot de Boeddha. When we are angry and we know that we are angry, that is the beginning of healing. Als we boos zijn en we weten dat we boos zijn, dat is het begin van onze heling. Many times we are angry, but we don't know that we are angry. Heel vaak zijn we boos, maar we weten niet dat we boos zijn. It seems strange, but that's what happened to us. Het lijkt raar, maar dat is wat ons gebeurt. When something happens and we feel very angry, and our anger expresses itself in the way we talk, the way we act.
Als we boos zijn en we weten het niet, en dan uit boosheid zich in de manier waarop we praten of waarop we handelen. And our friends in the community or in the Sangha know it very well that we are angry. En onze vrienden in de gemeenschap of in de Sangha weten heel goed dat we boos zijn. And when our friend said that, don't do anything, go back to your room and lie down and practice to embrace your anger. En dan zeggen onze vrienden, doe niks meer, ga terug naar je kamer, ga liggen en omarm je boosheid. Then my response, me? Am I angry? I have a lot of compassion. Maar misschien antwoorden we dan wel, ben ik boos? Ik heb heel veel mededogen. I always act in a compassionate way. I'm not angry. Ja, ik handel op een hele mededogende manier. Ik ben helemaal niet boos. When something happened with your partner and your partner said that, don't be angry. Als er iets gebeurt met je partner en je partner zegt, wees niet boos. And you said, me? Am I angry? En dan zeg je, ben ik boos? And many times we don't see that we are angry. En heel vaak zien we niet dat we boos zijn. Many times we don't see that we are sad. En vaak zien we niet dat we verdrietig zijn. So it's so important to be able to recognize that we are in a state of anger. Dus het is heel belangrijk om te herkennen dat we in een staat van boosheid zijn. It's very important to recognize that we are in a state of sadness. Het is heel belangrijk om te herkennen dat we in een staat van verdriet zijn. The reason that we deny our sadness or our anger because we think that is something very bad. The reason that we don't recognize our anger or our sadness because we have the idea that anger is very bad, sadness is very bad. De reden waarom we ons niet bewust zijn dat we boos zijn of dat we verdrietig zijn, is dat we het idee hebben dat boosheid iets heel slechts is of verdriet iets heel slechts is. And we have this idea of good and bad, right and wrong. That's why we deny our anger and our sadness. En we hebben dit idee van goed en kwaad en goed en juist en verkeerd. En dat is waarom we om ontkennen dat we die emotie hebben. But the moment that we know that anger and sadness is a natural state of human being, we learn to accept that, then we can transform it. Maar zodra we erkennen dat boosheid en verdriet een natuurlijke staat zijn voor mensen, dan kunnen we het accepteren en dan kunnen we het ook transformeren. For me, anger or sadness are only signal. Voor mij zijn boosheid en verdriet enkel tekens. And what are those signals telling me? En wat vertellen die tekens me? Those signals are telling me that I'm facing something which I don't know how to handle. Die tekens vertellen me dat ik tegenover iets sta waarvan ik niet weet hoe ik ermee om moet gaan. Anger and sadness is a psychological solution to a dead end. Dus boosheid en verdriet zijn een psychologische oplossing voor een doodlopende weg. We feel blocked. We voelen dat we geblokkeerd worden. We feel that we cannot go further with a situation. We voelen dat we niet verder kunnen met een situatie. And because of this frustration, anger come and sadness come. They are the response to the perception that it is a dead end. There's no way out of the situation. En door die frustratie komen de boosheid en het verdriet op. Het is een antwoord op de perceptie, op de waarneming dat het een doodlopende weg is, dat er geen uitweg is uit deze situatie. When we grow up, we begin to learn more experience in our life. Als we ouder worden, dan krijgen we meer ervaring in het leven. We are facing more difficult situation, and slowly we learn how to handle different situations.
En we komen meer in aanraking met verschillende situaties. En we leren hoe we kunnen omgaan met verschillende situaties. And thanks to this learned experience, we know how to handle difficult situations skillfully. En door deze leerervaring leren we hoe we met deze moeilijke situaties op een vaardige manier kunnen omgaan. So facing a very difficult situation, we are still stable because we know there is a solution to it. Dus ook als we oog in oog staan met een moeilijke situatie, dan blijven we stevig, want we weten dat er een oplossing is voor deze situatie. So our anger does not manifest easily because we see the end. En daarom komt onze boosheid niet zo makkelijk op, omdat we het einde zien, een uitweg zien. We do not perceive the situation as a dead end. Ja, we nemen de situatie niet waar als een doodlopende weg. So in order to transform, to heal our emotional state, we need to learn to recognize that any kind of emotion that we have is a very normal process. It is a way our brain communicates to us. It is a way of communication to us what we are facing with. Ja, dus bij elke moeilijke situatie die we tegenkomen, moeten we weten dat er een manier is waarop ons brein ermee om te gaan kan gaan. Een manier is waarop we uit deze situatie kunnen komen. When we have this awareness, we are practice taking refuge in the Buddha. En als we dit bewustzijn hebben, dan beoefenen we het toevlucht nemen tot de Boeddha. That is the principle. Dat is het principe. And how do you practice awareness of your anger and not being carried away by your anger? En hoe beoefen je zorgen voor je boosheid en niet mee worden gesleurd door je boosheid? That's called taking refuge in the Dharma. En dat is toevlucht nemen tot de Dharma. Taking refuge in the Dharma is that you know there are some technique for you to maintain your stability and your solidity. Toevlucht nemen tot de Dharma betekent dat je weet dat er technieken zijn waarmee je je stabiliteit kunt behouden. We all have different technique to handle our anger. We hebben allemaal verschillende technieken om met onze boosheid om te gaan. A while ago I asked the children, what will you do when you feel you are angry? En een tijdje geleden vroeg ik de kinderen, wat doe je als je boos bent? Some of the children said that I go back to my in-breath and out-breath. En sommige kinderen zeiden, ik ga terug naar mijn inademing en uitademing. I don't know whether he or she can do it, but I think she heard about it today or yesterday. Ik weet niet of dat kind dat echt kan doen, maar ik denk dat ze daar vandaag of gisteren over gehoord heeft. And some friends said that I leave the situation where there's difficulty and I go away. En een andere vriend zei, ik verlaat de situatie waar die problemen zijn en ik ga weg. That are the technique. En dat zijn de technieken. Maar when the situation happen, instead of using those techniques, we continue to be engaged in our anger. Maar als die situatie zich echt voordoet, in plaats van die technieken te gebruiken, dan laten we ons toch weer meeslepen door onze boosheid. We are still trapped in the situation. We are not able to get out of the situation. We zitten daar nog steeds gevangen in die situatie en we zijn niet in staat om eruit te komen. You know that there is this kind of graph when you study chemistry. Dus als je scheikunde studeert, dan ken je zo'n soort grafiek. Before a chemical reaction happen, it has to pass through this energy called the energy of activation. Dus voordat een bepaalde chemische reactie plaatsvindt,
dan moet het komen tot dat soort energie en dat heet de activeringsenergie. The energy has to be built up and it has to go through this hill, the threshold level, before the reaction can take place. Dus de energie moet omhoog gaan en die moet uitkomen op die heuvel voordat die kan plaatsvinden. The same thing with our practice. Hetzelfde geldt voor onze beoefening. We know in principle is that whenever I'm angry, I should return to my in-breath and out-breath. In principe weten we dat als we boos zijn, dat we dan terug moeten gaan naar onze in- en uitademing. When we are angry, we should practice walking meditation. En als we boos zijn, dan moeten we loopmeditatie beoefenen. But those are only principle. Maar dat zijn alleen maar principes. Whenever anger actually happens, we don't follow our in-breath and out-breath. Als we echt boos zijn, dan volgen we onze in- en uitademing niet. We don't go back to our room and lie down and put the hand onto our abdomen. En we gaan niet terug naar onze kamer om te liggen en onze hand op onze buik te leggen. We continue to stand there and begin to argue with our partner. We blijven daar staan en we maken ruzie met onze partner. You are not so right. I think it should be like this. Je hebt geen gelijk. Ik denk dat het zo moet zijn. And your partner might say, you are completely wrong. En je partner zegt misschien, je hebt het helemaal mis. Perhaps you have some of these experience in your daily life. Misschien heb je dat soort ervaring in je dagelijks leven. She said, yeah. Zij zegt ja en ja. You also not talking, but you do with your body. You express your anger through your body. Je zegt het niet met praten, maar je zegt het met je lichaam. Je drukt je boosheid uit met je lichaam. In the Zen circle, there is a statement that we are not afraid of the affliction. We are only afraid that we are too late to react. Dus in de Zen-cirkels, daar is een gezegde dat we niet bang zijn voor de problemen, maar we zijn alleen bang dat we te laat zijn om erop te reageren. In the Zen training, you have to act very quickly. En in de Zen-training moet je heel snel handelen. There was a kung fu student who come to study kung fu with a master. En er was een kung fu student die kung fu kwam leren bij een meester. He come and he serve the master. He chop the vegetable. He cook the meal for the master. En toen hij kwam bij de leraar en hij bediende de leraar. Hij kookte zijn groentes en hij schepte het eten op. And he washed the clothes. He do everything of the household work for the master. Hij waste zijn kleren en hij deed al het huishoudelijke werk voor zijn leraar. And from time to time, the master go around behind his back, and without his knowing, the master punch him. En af en toe liep de leraar achter hem op en zonder dat hij het in de gaten had, stompte hij hem. And it was very painful. He turned around and said, how can you do that to me? I come here, I serve you. You don't teach me anything. And you wait that whenever I'm not prepared, you punch me. En dan zei hij, hoe kan je dat nou doen? Waarom doe je dat? Ik kom hier en ik werk voor je en ik bedien je. En dan als ik het niet in de gaten heb, dan sta je ineens achter me en dan stomp je me. And he think to himself, what a terrible teacher is he. En toen dacht hij bij zichzelf, wat is dat een verschrikkelijke leraar. He continued to complain, but the teacher didn't say a word. Hij bleef doorgaan met klagen, maar de leraar zei niets. He continued to watch for his student, and whenever his student was not paying the attention, then he would come around and hit the student on the spot. Hij bleef zijn leerling observeren en wanneer die leerling even niet oplette, dan liep hij achter hem langs en dan gaf hij hem een stomp. And the student began to be aware. And he said, he couldn't do this to me. What a terrible teacher he didn't teach me. And so he had to watch out. Whenever the teacher come by, he had to pay the attention very closely. And whenever the teacher come around, he had to be very careful.
En dus de leerling die werd zich daar steeds bewuster van. En hij zei, oh het is zo verschrikkelijk. Hij stond me de hele tijd. Dus telkens als die leraar in de buurt was, moest hij heel erg opletten. En moest hij heel goed bewust zijn waar zijn leraar was. After some years, the teacher couldn't hit him anymore. En na een paar jaar kon zijn leraar hem niet meer stompen. And one day the teacher called him and said that you graduate. En op een dag riep zijn leraar hem bij zich en hij zei, je bent geslaagd. I have transmitted to you all the kung fu skill. Ik heb jou alle kung fu vaardigheden onderwezen. Most of the time we don't have that kind of attention to our mental state. En meestal hebben we dat soort oplettendheid niet voor de mentale staat waarin we verkeren. Anger comes at the time we are not prepared. Boosheid komt op een moment dat we er niet voorbereid zijn. Sadness comes when we are not prepared. Verdriet komt op een moment dat we er niet op voorbereid zijn. We are enjoying the sunshine, the blue sky, and suddenly our wife from the kitchen ran out and said, Johnny have an accident. Dus we genieten van de zonneschijn en van de blauwe lucht. En plotseling komt onze vrouw uit de koker gelopen en ze zei, je zoon heeft een ongeluk gehad. He run and he just fall down from the stair. Hij was aan het rennen en hij viel zomaar van de trap naar beneden. And without preparation, suddenly you jump up. You said, "What a stupid son!" En dan, zonder dat je erop voorbereid bent, spring je op en zeg je, wat een stomme zoon. You said, "How can he does that? How can he fall down the stair?" Je zegt, hoe kan hij dat nou doen? Hoe kan hij nou van de trap afvallen? You feel that it's not possible. En je voelt, het is niet mogelijk. But in life, anything is possible. Maar in het leven is alles mogelijk. We walk out and suddenly we drop and we pass away. We lopen naar buiten en plotseling vallen we neer en gaan we dood. There is not an answer for what happened suddenly. En er is geen antwoord op wat er gebeurt plotseling. There are so many conditions that come to make life manifest. Er zijn zoveel voorwaarden die bij elkaar komen om ervoor te zorgen dat het leven zich manifesteert. And whenever we are not ready to experience life the way it is, that is when we have problem. En telkens als we niet voorbereid zijn om het leven te ervaren zoals het is, dat is het moment waarop we in de problemen komen. When we are very alert, when we are very attentive, we are taking refuge in the Buddha. Als we heel alert en oplettend zijn, dan nemen we toevlucht tot de Boeddha. And then we know how to handle the situation well. We are taking refuge in the Dharma. En als we weten hoe we om kunnen gaan met die situatie, dan nemen we toevlucht tot de Dharma. The next part is taking refuge in the Sangha. En het volgende stukje is toevlucht nemen tot de Sangha. Taking refuge in the Sangha is the capacity to open our heart and to receive the wisdom of the other person. En toevlucht nemen tot de Sangha betekent ons hart openen en vertrouwen op de wijsheid van de andere persoon. Many times we think that we are very good. Vaak denken we dat we heel goed zijn. We think that our practice is very good. We denken dat onze beoefening heel goed is. We don't need anyone's advice.
We hebben niemands advies nodig. When you are angry, Als we boos zijn, you should return to your in-breath and your out-breath. als je boos bent, dan moet je teruggaan naar je in- en je uitademing. The teaching is so simple. Het is zo makkelijk, onderricht. Why do we need the advice from another person? Waarom hebben we het advies van een ander nodig? Because everyone can learn that. So easy. Want iedereen kan dat leren, het is zo makkelijk. But when we practice, there are many ways to do it. Maar als we beoefenen, dan zijn er heel veel manieren om dat te doen. It is the same statement. Het is hetzelfde. When you are angry, you return to your in-breath and out-breath. But there are so many ways of doing that. Als je boos bent, dan ga je terug naar je in- en uitademing. Maar er zijn zoveel manieren om dat te doen. Each person find a way to apply the practice in the different ways. Iedere persoon vindt een andere manier om de beoefening toe te passen op verschillende manieren. Someone who come back to their in-breath and their out-breath by putting the hand on their abdomen. Sommige mensen die komen terug bij hun in- en uitademing door hun hand op hun buik te leggen. Someone come back to their in-breath and their out-breath by feeling their whole body and relax their whole body. En anderen komen terug bij hun in- en uitademing door hun hele lichaam te voelen en te ontspannen. Someone coming back to their in-breath and their out-breath at the same time aware of the sensation in their whole body. En andere mensen die komen terug bij hun in- en uitademing en zijn zich bewust van alle ervaringen, sensaties in hun lichaam. Somebody come back to their in-breath and their out-breath at the same time they observe the beauty around them. En sommigen komen terug bij hun in- en uitademing en we observeren tegelijkertijd de schoonheid om hen heen. Someone who come back to their in-breath and their out-breath but just concentrate purely on knowing the in-breath and the out-breath. En sommigen komen terug bij hun in- en uitademing en richten zich enkel alleen op het herkennen van de in- en uitademing. There's many different ways of doing the same things. Er zijn veel verschillende manieren om hetzelfde te doen. And we should learn to open our heart to receive the wisdom and insight, the experience of the practice from our friends in the community. En we zouden moeten leren om ons hart te openen, om de wijsheid en het inzicht te ontvangen van onze vrienden in de gemeenschap. There is not right solution or wrong solution. Bestaat geen goede oplossing of foute oplossing. But there is only solution that work for you. Er bestaat alleen maar een oplossing die werkt voor jou. Thanks to the Sangha, we benefit from the experience of other practitioners. En dankzij de Sangha profiteren we van de ervaring van andere beoefenaars. And when we are able to open our mind and our heart to receive their experience, we learn to apply those experiences in our daily life and to find out exactly what is working for us. En door ons hart te openen voor de ervaringen van anderen, kunnen we zien welke dingen werken in ons dagelijks leven en wat de juiste manier is voor ons. Keeping an open mind and to receive all the experience in our practice, that is the practice of taking refuge in the Sangha, benefiting from the Sangha practice. Dus onze geest open houden en luisteren naar de ervaringen van anderen in de beoefening. Dat betekent toevlucht nemen tot de Sangha, het profiteren van de ervaring van anderen. Thầy said that he believed that the Buddha of the 21st century will take the form of a Sangha. En hij zegt dat hij gelooft dat de Boeddha van de 21ste eeuw de vorm zal hebben van een Sangha.
the new Buddha, the Maitreya Buddha in the Buddhist tradition, we believe that there is a future Buddha called Maitreya. Maitreya Buddha will manifest in the form of a Sangha in this century. Dus in de boeddhistische traditie geloven we dat er nog een toekomstige Boeddha is die geboren zal worden. En Maitreya die zal zich in deze eeuw manifesteren in de vorm van een Sangha. And Thầy also wrote a calligraphy saying that one Buddha is not enough. En hij heeft ook een kalligrafie gemaakt waarop staat: één Boeddha is niet genoeg. The problem in the modern world is becoming so complicated, so complex. De problemen in de moderne wereld worden zo gecompliceerd, zo ingewikkeld. We need the awakening, a collective awakening in order to transform our society. We hebben het collectieve ontwaken nodig om onze maatschappij te kunnen transformeren. We need the awakened individual in different fields of the society. In verschillende gebieden van de samenleving hebben we verlichte individuen nodig. We need the Buddha in the business world. We hebben Boeddha nodig in de zakenwereld. We need a Buddha in the Department of Defense. We hebben een Boeddha nodig in het ministerie van Defensie. We need a Buddha in the hospital. We hebben een Boeddha nodig in het ziekenhuis. In the police house. Het politiebureau. In the prison. In de gevangenis. In the school and everywhere. Op school en overal. Because our problem become too big now. Want onze problemen zijn te groot geworden nu. So our practice is to learn to open to other experience. Dus het is onze beoefening om ons te openen voor de ervaringen van anderen. If we are able to listen to another person without judgment and preconceived idea, we can learn a lot. En als we kunnen luisteren naar iemand anders zonder te veroordelen of zonder al onze ideeën klaar te hebben, dan kunnen we heel veel leren. And that's called the practice of taking refuge in the Sangha. En dat wordt genoemd de beoefening van het toevlucht nemen tot de Sangha. We listen to a sound of the bell before we continue on. Nu luisteren we naar een klank van de bel voordat we weer verder gaan. A few years. One day I was in my room in the upper hamlet. Toen ik een paar jaar monnik was, toen was ik op een dag in mijn kamer in de Upper Hamlet. At that time I still have a lot of difficulty with my emotion. En in die tijd had ik nog steeds heel veel problemen met mijn emoties. I still have problem with my anger and my sadness. Ik had nog steeds problemen met mijn boosheid en met mijn verdriet. And I asked myself, how come I cannot transform in the last few years? En ik vroeg mezelf af, hoe komt het dat ik dat nog niet getransformeerd heb in de afgelopen jaren? How come I continue to react very quickly when something happens? Hoe komt het dat ik nog steeds heel snel reageer als er iets gebeurt? And then I was doing sitting meditation in my room. And then I realized that the very basic practice of Buddhism, the practice of taking refuge, the three refuge, I
even have not accomplished. En toen ging ik zitten in mijn kamer en toen realiseerde ik me dat ik zelfs de hele basale boeddhistische beoefening van het toevlucht nemen, de 3 toevluchten, dat ik dat nog niet had gerealiseerd. Every day we chant, I take refuge in the Buddha. En elke dag zingen we, ik neem toevlucht in de Boeddha. Every day we chant, I take refuge in the Dharma. I take refuge in the Sangha. En elke dag zingen we, ik neem toevlucht in de Dharma. Ik neem toevlucht tot de Sangha. But actually, in those years, I don't actually practice these statements. Maar in werkelijkheid had ik in die jaren deze bewering helemaal niet beoefend. Taking refuge is an act of training. Toevlucht nemen, dat is iets waar je training voor nodig hebt. It's really a training for us to be able to taking refuge in the Buddha. We hebben echt training nodig om toevlucht te nemen in de Boeddha. It is really a training in order for us to be able to take refuge in the Dharma. En je hebt training nodig om in staat te zijn om toevlucht te nemen tot de Dharma. There is the energy within the habit energy. We hebben gewoonte-energie in ons. There is a horse within us. Er is een paard in ons. The horse really to come out at any moment. En dat paard staat klaar om op elk moment naar buiten te komen. Thầy share a story that there was a man riding on the horse. Hij heeft wel eens een verhaal verteld over een man die op een paard reed. There's another person standing by the road. En iemand anders stond aan de kant van de weg. The man on the horse is riding very fast through the man standing by the road. En die man op het paard die rijdt heel snel op die man af die aan de kant van de weg staat. The man by the road asked the man on the horse, "Where are you going?" En toen vroeg die man aan de kant van de weg aan die man op het paard, waar ga je naartoe? The horse is running very fast, passing the man standing by the road. He didn't have enough time to look and answer. The horse passed by very quick. He just had enough time to turn around, looking at the man on the road, and he said, "Ask the horse." En dat paard dat ging heel snel langs die man aan de kant van de weg heen. En die man op het paard had geen tijd om echt te kijken en te antwoorden. Maar het enige wat hij kon doen was zich omdraaien en zeggen, vraag het paard. Many times we are on the back of the horse. En vaak zitten we op de rug van het paard. We are carried around by the horse about habit energy. En we worden meegesleurd door het paard van onze gewoonte-energieën. The horse within us is carrying us without us knowing it. En dat paard in ons draagt ons met zich mee zonder dat we het weten. Every about action, whether speaking, thinking, or acting, if we observe carefully, we will see the horse within us. En bij elk van onze handelingen, of het nou gaat over denken of spreken of lichamelijke handelingen, als we goed kijken, dan zien we het paard in ons. In every of our action, speech, and thinking, there are a signature. In elk van onze handelingen, van spreken, denken of lichamelijk handelen, die dragen een handtekening. When you observe these three acts within you, you will see what kind of the horse you are, and what kind of the signature that you are. En als je naar deze 3 soorten handelingen kijkt,
dan weet je wat voor een paard je bent en wat voor een handtekening dat is. My horse is the horse of worry. Mijn paard is het paard van de zorgen. I've been giving a lot of Dharmatalk. Ik heb veel Dharmatalks gegeven. But before any Dharmatalk, I also feel worry. Maar voor elke lezing maak ik me zorgen. Last night, I go to sleep very early to prepare for the talk this morning, but I couldn't sleep. Gisteravond ging ik heel vroeg slapen om me voor te bereiden op de lezing van vanochtend, maar ik kon niet slapen. I didn't think about the talk, but my unconscious is working on the talk. Maar ik was niet aan het nadenken over de lezing, maar binnen in me werd er gewerkt aan die lezing. So there's a big horse of worry within me. En er is een paard van zorgen, van zich zorgen maken in mij. The first night when I came here to prepare for the chant before the retreat, Namo Avalokitesvaraya. De eerste avond toen ik hier kwam om voor te bereiden op het zingen, om de retraite te openen, Namo Avalokitesvaraya. Then I was sitting there and I remember Thầy very much. En toen zat ik daar en toen dacht ik heel erg aan Thầy. Many years I've been traveling with Thầy, preparing the sound system for him, and we organized the retreat like this. En heel veel jaren ben ik met Thầy meegereisd en heb ik voor het geluid gezorgd en hebben we dit soort retraites georganiseerd. And on the first night, coming here, and I know very well that Thầy will not be here, I feel quite emotion. En op de eerste avond toen we hier kwamen en ik wist dat Thầy er niet zou zijn, toen voelde ik nogal wat emotie. And when the 4 brothers and sisters up here rehearsal their musical instrument, they play Namo Avalokitesvara, there is a little bit of crying in my heart. En toen de 4 broeders en zusters opkwamen met de muziekinstrumenten om te oefenen voor Namo Avalokitesvara, toen was er wat gehuil in mijn hart. I was thinking a lot of Thầy in the last few years, a lot about Thầy in the last few days. De afgelopen dagen heb ik heel veel aan Thầy gedacht. And I thought to myself, in the past, Thầy give the Dharma talk all the time. I don't have to do it. Now I have to do it. En ik zei tegen mezelf, in het verleden gaf Thầy de hele tijd Dharma lezingen en ik hoefde het niet te doen en nu moet ik het doen. I feel a lot of gratefulness for all of those years that Thầy have done all of the work for us. We don't have to do anything. We just come and listen to his talk. We don't need to think about the Dharma talk. En ik voel veel dankbaarheid voor Thầy die al die jaren die lezing heeft gegeven. En wij hoefden niks te doen en we hoefden de lezing niet voor te bereiden. We hoefden alleen maar te komen en naar zijn lezing te luisteren. And there's a deep worry within me. I don't know whether we, the student of Thầy, were able to continue his work. En dan was er een grote bezorgdheid in me. Ik weet niet of wij als leerlingen van Thầy in staat zijn om zijn werk voor te zetten. I don't know whether we be able to carry Thay's vision into the future, building the institute into the future, and whether people will come and practice with us every year when Thay is not here.
Ik weet niet of we in staat zullen zijn om Thijs' visie op de toekomst in de praktijk te brengen. Om het EIAB verder mee te nemen in de toekomst. En om alles voor te zetten. En of er nog wel mensen zullen komen om met ons te oefenen. And nobody understands us more than our teacher. En niemand begrijpt ons beter dan onze leraar. When we first start this institute, they know that my horse, the worry horse with me, is very big. Toen we dit instituut voor het eerst opzetten, toen wist hij dat dit paard van bezorgdheid in mij heel groot was. So he called the big building the Ashoka Institute. Dus hij noemde het grote gebouw het Ashoka Instituut. Ashoka is the Sanskrit or Bali word mean no worry. Ashoka is het Sanskriet of Pali woord dat betekent Yeah. geen zorgen, geen bezorgdheid. Yeah. So that is my horse. Dus dat is mijn paard. And I'm inviting you to look for your horse. En ik nodig jullie uit om jullie paard te vinden. What are your biggest horse? Wat zijn jullie grootste paarden? It could be your anger, your worry or your sadness. Het kan je boosheid zijn, of je bezorgdheid, of je verdriet. It could be your jealousy, your irritation. Of je jaloezie, of je irritatie. Learn to identify this horse within you and make the commitment of practicing the 3 refuges. Dus leer om dat paard in je te herkennen en beloof, maak het commitment om de 3 toevluchten te beoefenen. What it means by practicing the 3 refuges with respect to the horse within us. En we beoefenen de 3 toevluchten met respect voor het paard in ons. Whenever the horse shows its face, you say, "Hello, my horse." Als dat paard zijn gezicht toont, dan zeg je hallo mijn paard. When you are able to recognize your horse and saying hello to your horse, you are practicing taking refuge in that Buddha. En als je dat paard herkent en er hallo tegen zegt, dan beoefen je het toevlucht nemen tot de Boeddha. And remember, your horse is only a messenger, is only a signal when you are facing a life challenging situation. En denk eraan dat dat paard alleen maar een boodschapper is. Het is alleen maar een teken dat je nu oog in oog staat met een moeilijke situatie. Your horse is the result of many years of evolution. En je paard, dat is het, die komt voort uit vele jaren van evolutie. Thanks to your horse, you are able to take care of the dangerous situation in your life in the past. En dankzij je paard ben je in staat geweest om voor moeilijke situaties in je verleden te zorgen. But perhaps in these new circumstances, the horse is not so necessary. Maar misschien is het zo dat in deze huidige situatie dat paard niet zo nodig is. So be compassionate to your horses. Dus heb mededogen voor je paard. Don't deny it. Ontken het niet. Just recognize it with love and acceptance. Here's my horse. Maar erken het gewoon met liefde en acceptatie. Dat is mijn paard. And then the next practice is to put a, how do you say, the ring on the horse or? Teugel, ja. Zo, dus volgende is, de stap is om een teugel aan het paard of een ring aan het paard vast te maken. The rein, you call the rein of the horse? The rein, yeah, the rein of the horse, yeah. Putting the rein on the horse and you begin to tame the horse. Dus and that's called taking refuge in the Dharma.
En dan kan je beginnen met het temmen van het paard. En dat wordt genoemd toevlucht nemen tot de Dharma. The rein are the technique that you have learned here in the retreat. En de teugels die staan voor de technieken die je hier in de retraite hebt geleerd. But you need to cultivate it in order for the rein to have strength. Maar je moet daarin trainen om ervoor te zorgen dat die teugel stevig is. At the beginning, the rein can be very thin, like just a thin thread. En in het begin kan die teugel heel erg dun zijn, net een dun draadje. And because it's so thin, your horse can break away. And you repeat the same pattern of behavior. En omdat het zo dun is, dan kan je paard er makkelijk doorbreken en dan herhaal je datzelfde gedrag. So with the practice, the rein becomes thicker and thicker. Maar met de beoefening wordt die teugel dikker en dikker. This is the horse and this is the rein. Dit is het paard en dit is de teugel. And at the beginning, the rein can be very thin. En eerst is die teugel heel dun. When you are angry, you know that whenever I'm angry, I should return to my in-breath and out-breath. But you just say, aware of my in-breath, then your anger come again. So your rein is breaking. Dus als je boos bent, dan weet je dat je terug moet gaan naar je in- en uitademing. Maar dan adem je in en dan komt je boosheid weer op en dan breekt die teugel. When your anger comes, you come back to your in-breath and out-breath and feel your whole body and relax your body. But just in 1 second, your body becomes tense up again. Dus als je boos bent en dan ga je terug naar je in- en uitademing en je bent je bewust van je lichaam en je ontspant je lichaam. Maar in 1 seconde komt die boosheid weer terug. Your horse is pushing you and you are ready to fight. En je paard trekt aan je en je bent klaar om te vechten. All of your muscle tense up. Al je spieren spannen aan. Then again, your rein is breaking. En dan breekt je teugel weer. But slowly with your practice, the rein becomes thicker and thicker. Maar langzaam met je beoefening wordt het steeds dikker en dikker, die teugel. Your practice is a cake with many layers. Je beoefening is als een cake met heel veel laagjes. It becomes thicker and one day it becomes steel. Het wordt steeds dikker en op een dag wordt het van staal. And then when your anger comes, you feel your relaxation and in only like 1 second, your horse stop fully. En als je boosheid opkomt, dan ontspan je je en in slechts 1 seconde dan stopt je paard volledig. It is possible. En dat is mogelijk. It is possible. Het is mogelijk. Whenever your horse comes, you come back to your in-breath and out-breath. And in 1 second, you can calm down your horse. Als je paard eraan komt, dan ga je terug naar je in- en uitademing. En in 1 seconde kan je paard tot rust brengen. You can feel the vibration of the horse within you. But you are able to relax the energy. And you are able to channel the energy down into your feet. En je voelt de energie van het paard in je, maar je bent in staat om die door te sturen en te kanaliseren en je laat hem naar je voeten gaan. Then you know that your practice is getting very good. En dan weet je dat je beoefening heel goed aan het worden is. You are able to defend yourself from the attack from the behind of your master. En je bent in staat om jezelf te verdedigen tegen de aanval van achteren door je leraar. And then whenever you calm down your horse, you learn to look into the response of your horse. You learn to understand the situation deeper. En als je dan in staat bent om je paard tot rust te brengen, dan leer je om diep te kijken in wat je paard doet, waarom hij dat doet. Je leert de situatie begrijpen. When you are able to relax and open your view
to different perspective in life, then you are taking refuge in the Sangha. En als je in staat bent om je te ontspannen en je gezicht te openen voor verschillende ideeën in het leven, dan neem je toevlucht tot de Sangha. When we look at a situation, we can view it from many different perspectives. Als we naar een situatie kijken, dan kunnen we daarnaar kijken vanuit veel verschillende hoeken. And each of these perspectives is the wisdom that has transmitted to us from the past. En elk van die manieren van kijken, dat komt voort uit wijsheid die vanuit het verleden aan ons is doorgegeven. And it's the wisdom of the whole humanity. It's coming from many, many people. En dat is de wijsheid van de hele mensheid. Het komt van heel veel mensen af. When we are able to open our mind to have different perspectives, we are benefiting from the wisdom of the whole Sangha of humanity. En als we in staat zijn om onze geest te openen en vanuit veel perspectieven te kijken, dan maken we gebruik van de wijsheid van de hele mensheid. Perhaps this perspective you have learned from my friends, your teacher, your parents, your spiritual teacher, many way of looking at a problem, many different idea of looking at a problem. That is the wisdom from the whole humanity, and that is called taking refuge in the Sangha. Elk van die perspectieven, die heb je geleerd van een vriend, van je leraar, van je spirituele leraar. En zo zijn er heel veel verschillende manieren om naar dat probleem te kijken. En als je dat op die manier doet, dan heet dat toevlucht nemen tot de Sangha. All of the wisdom that has passed through different generations is now in the air, and we have absorbed in it. Alle wijsheid die vanuit verschillende generaties tot ons is gekomen, die is nu in de lucht en we kunnen er naar luisteren. My contemplation many times is that I don't give a Dharmatalk. En mijn overweging is heel vaak dat ik ben niet degene die een Dharmatalk geeft. I just put together all of these wisdom and thinking and idea from different versions in this universe together. Ik breng alleen het denken en de ideeën van verschillende mensen bij elkaar. This sentence I pick up from Thai. Deze zin heb ik van Thai overgenomen. This idea from evolution I pick up from the scientists. En dit idee over de evolutie heb ik van die kant gekregen. And all of the things that I've been talking today is a practice of taking refuge in the Sangha. This big Sangha, the whole wisdom of the whole humanity. En alles waarover ik vandaag heb gepraat, dat komt voort uit het toevlucht nemen tot de Sangha, tot de grote Sangha, de Sangha van de mensheid. When we are able to open ourselves to different ideas about life, how to take care of our life, how to face our life, we are taking refuge in the Sangha. Als we in staat zijn om ons open te stellen voor verschillende ideeën over het leven, hoe te leven, hoe voor ons leven te zorgen, dan zijn we bezig met toevlucht nemen tot de Sangha. The moment you say that this is the only good idea, all of the other ideas are not valid, you are not taking refuge in the Sangha. Op het moment dat je zegt, dit idee is het goede idee, alle andere ideeën zijn niet goed, dan neem je geen toevlucht tot de Sangha. But the moment you say that this is only one idea and there are many other possibilities, there are many possible ideas, you are taking refuge in the Sangha. Maar op het moment dat je zegt, dit idee is een mogelijkheid, maar er zijn veel andere mogelijkheden, er zijn veel andere mogelijke ideeën, dan neem je toevlucht tot de Sangha. And you can do something like this.
let's try this idea to see whether it works. En dan kun je iets doen als zeggen, nou laten we dit idee eens uitproberen om te kijken of het werkt. And if it doesn't work, we try another idea. En als het niet werkt, dan proberen we een ander idee. That is called taking refuge in the Sangha. En dat, You learn to give it up, your own idea. en dat wordt toevlucht nemen tot de Sangha genoemd. Je leert je eigen idee op te geven. And you learn to open yourself to other people's idea and possibility. En je leert jezelf te openen voor de ideeën en mogelijkheden van andere mensen. There is never a single solution to the to a living problem. Er is nooit één enkele oplossing voor een probleem in het leven. For each of the situation in life, there's multiple ways of solving it. Voor elke situatie in het leven zijn er verschillende manieren om ze op te lossen. There are multiple solutions to a single problem. When you are able to keep this state of mind, you are practicing taking refuge in the Sangha. Er zijn verschillende manieren om één probleem op te lossen. En als je op die manier blijft denken, dan beoefen je het toevlucht nemen tot de Sangha. Good luck with the practice of 3 refuges. Veel sterkte met de beoefening van de 3 toevluchten. Today I want to talk about the Noble Eightfold Path, but I'm too late with the 3 refuges. So sorry. En vandaag wou ik het hebben over het edele achtvoudige pad, maar ik ben te lang doorgegaan met de 3 toevluchten. Just to let you know that our stupa has the 3 steps, that is 3 refuges. The ground with the octagon, that is the Noble Eightfold Path. Dus alleen maar voor jullie informatie dat onze stupa die heeft 3 treden. Dat zijn de 3 toevluchten. En dan is het, heeft het 8 kanten. En dat is het edele achtvoudige pad. And we, on each side of the 4 sides we have 2 columns. En op elk van de 4 kanten zijn er 2 pilaren. It represents the ultimate reality and the historical reality. En die stellen de ultieme dimensie en de relatieve dimensie voor. And then looking at the top, you see there's the ceiling with 4 steps that represent the 4 noble truths. En dan als je naar boven kijkt, dan heb je daar ook 3 lagen en 4 lagen. En dat zijn de 4 edele waarheden. And the stupa have 7 etages, 7 floor. That is the 7 factor of enlightenment. En dan heeft die stupa 7 etages en dat zijn de 7 factoren van verlichting. And the top, the 8th floor, is the ever-present Buddha. En de top, de 8e verdieping, dat is de alom tegenwoordige Boeddha. And at the top you see the circle, that is the sun and the moon. En op de top dan zie je ook de cirkel, dat is de zon en de maan. It's not the Islamic symbol. Het is niet een islamitisch symbool. It's the sun and the moon together, then it's become the word min in Chinese. De zon en de maan bij elkaar, dat wordt het woord min in het Chinees. That means understanding and awakening. En dat betekent begrip en ontwaken. And if you look up to the stupa, you see the circle in the ceiling up. En als je dan naar boven kijkt in die stupa, dan zie je die cirkel in het plafond daarboven. It represents the teaching on true emptiness. En dat stelt het onderricht over de ware leegte voor. And the circle represents the mantra Gate Gate Baragate. En de cirkel stelt de mantra voor Gate Gate Paragate. So to talk about the whole stupa, perhaps it will take a few Dharmatalk. Dus om over die hele stupa te praten, dat zou een paar Dharmatalks kosten. I just begin with the 3 refuges today. Maar vandaag ben ik begonnen met de 3 toevluchten. Thank you. Dankjewel.
Thank you, Thầy Phap for reminding Thai. Dankjewel, Thai Phap voor het denken aan Thai. Maybe you don't know that this crazy idea to have the Institute of Applied Buddhism in the heart of Europe is Thai's idea. It's not Thai Phap, neither me, neither other student of him. En misschien weet je nog niet dat het idee om dit instituut voor toegepast boeddhisme te hebben in het hart van Europa, dat dat Thai's idee is en niet Thai Phap Ang's idee of Chiang Kong's idee of iemand anders idee. It started by hearing that the Ministry of Defense of Germany start to abandon all the old building for military and transform into a more peaceful country. And he said that why? And they said that many buildings have been sold in very cheap price, few hundred, 100,000 euro for a huge building of 40 rooms. And so I said, okay, we'll have one of these former military buildings to make a practice center for peace. And applied Buddhism is very neat for our society. Dus het begon ermee dat we hadden gehoord dat het Duitse ministerie van Defensie bezig was om af te komen van al die militaire gebouwen, om ze een meer vredige bestemming te geven. En dat sommige gebouwen al heel goedkoop waren verkocht. Misschien heel weinig geld voor een gebouw met 40 kamers. En toen zeiden we van oké, misschien kunnen wij een van die gebouwen kopen. But many things happen, and finally we have been offered this building with a very cheap price. Dus heel veel dingen zijn toen gebeurd en uiteindelijk hebben we dit gebouw kunnen krijgen voor een hele lage prijs. Less than one building that we have in Paris. Goedkoper dan het gebouw dat we hebben in Parijs. And we thought that, well, we signed the contract and next month we'll have a retreat. Dus we dachten, oké, we tekenen het contract en volgende maand hebben we een retraite. And the house is so good, every room is clean, neat, with the extinctor of put out the fire, and we think that we are according to the norm. En alle kamers waren heel schoon en netjes en er zat overal een brandmelder in elke room en in elke kamer. Dus we dachten dat we helemaal conform de regels waren. And we have the first reception in the big building ground floor, and people are so happy. But the day after, the fire security came, said that is for military security, is okay. But you are receiving the normal civil public, you need to do it everything in order to put into the norm to receive the public. En dus die dag hadden we een receptie en dat was heel leuk. Maar toen de volgende dag toen kwam de inspectie. En die zeiden ja, dit is wel goed volgens de militaire normen. Maar jullie ontvangen het publiek en je moet aan hele andere normen voldoen. En je moet alles veranderen en aanpassen. So the horse of worries in Thai students start to arise, to manifest. Toen begon dat paard van zich zorgen maken in de leerlingen van Thai op te komen. But Thai have no horse. He said that anyway, if it's good work, it will be continue. Maar Thai had geen paard en hij zei, nou ja, hoe dan ook, als het goed werk is, dan zal het doorgaan. And so many bodhisattvas, small one, big one, but countless of bodhisattvas show up in order for this building to be realized. En dus zijn er heel veel kleine en grote bodhisattvas tevoorschijn gekomen om ervoor te zorgen dat dit gebouw gerealiseerd kon worden. Among all these bodhisattvas are you, who manifest yourself here. If you don't come here, what is the use to have that institute? En onder die bodhisattvas zijn jullie ook, die hier dit jaar zijn gekomen. Want als jullie er niet zouden zijn, wat zou dan het nut zijn van dit gebouw? Thank you for coming, because I know that after the retreat, you become another person, fresher, calmer, more loving. En dank je wel voor het komen, want ik weet dat je na de retraite een andere persoon zal zijn geworden. Meer fris en kalm en liefdevoller. Last year there is a bodhisattva, I think that 2 years ago,
a Bodhisattva show up with her group and they offer money 1 million euro to help rebuild the kitchen. En vorig jaar kwam er een bodhisattva tevoorschijn die met een groep mensen die 1 miljoen euro aanboden om de keuken te renoveren. US dollar. 1 million US dollar, not euro. But later on, well, the US dollar became very low. Maar toen ging de koers van de dollar heel erg omlaag. It's come out only 700,000 something euro, but not 1 million. And we think that 1 million is okay, and we mix up million euro and US. En nou ja, dus het was maar 700.000 euro en we dachten van 1 miljoen dat gaat wel lukken, maar ze haalden de dollar en de euro door elkaar. And many other small, big bodhisattvas show up with contribution, and we still lack some amount. And that is why you see the sisters sit down out there and sell the little thing. There are those who cannot give a lot of money. They give on the Vietnamese basket that they receive somewhere, handmade, or the calligraphy of Thais. En daarom, en toen kwamen er nog weer kleinere bodhisattvas om wat geld te geven. En daarom zie je ook de zusters buiten zitten met die Vietnamese manden. Iemand heeft die gegeven bij wijze van hulp. En ook de calligrafieën van Thai die verkocht worden. And all the effort is to finish the kitchen, the dining room and kitchen. En dat is allemaal om ervoor te zorgen dat we de eetzaal en de keuken kunnen afmaken. And also the building for the sister, the other side, is also need to be renovated, and we also have a number of contribution from you. And then we are almost finished the contribution of the refixing of the building for the sister. We call the Great Compassion Temple. En dan dat andere gebouw van de zusters. Daar moesten ook allerlei dingen aan gerenoveerd worden. En daar hebben veel van jullie ook bijdrage voor te geven. En we zijn nu bijna klaar. Of door de bijdrage heen, dat weet ik eigenlijk niet. Maar is bijna klaar, dat gebouw. En dat heet het gebouw van het grote mededogen. And my horse of worries is not big. I think that is okay. If we cannot finish next year, it will be next 2 years, it will be next 4 years. It's okay. En mijn paard van zich zorgen maken is niet zo groot. Als we het niet dit jaar kunnen afkrijgen, is het volgend jaar of in 2 jaar of in 4 jaar. But I want to say a few words about calligraphy of Thai. Maar ik wil wat zeggen over de calligrafieën van Thai. Because of the stroke, his left hand can move, his left leg can move, but the right hand who wrote calligraphy cannot write. Want door zijn hersenbloeding kan zijn linkerhand bewegen, maar zijn rechterhand die kan niet meer bewegen. En dat is de hand waarmee die calligrafie maakt altijd. So we have to, because the deep wish of Thai that you have the calligraphy of him in order to practice. And he always said that if you invite me it means my calligraphy, home, put me in the right place to remind you to practice well. En het is een diepe wens van Thai dat jullie zijn calligrafieën meenemen om te oefenen thuis. Dus als je mee naar huis neemt en je zet het op een goede plaats neer en dan kun je goed oefenen. And many of you have put in your living room or in your office. En vele van jullie hebben die calligrafieën in je huiskamer of in je kantoor gehangen. So in order to fulfill the wish of Thai, we have to duplicate his calligraphy. And you see, there is duplication, but it looks like original. Because we have a Dutch brother who is very smart. He have done excellent artwork of duplication. But in order not to trick people, we put a little line that is duplication.
En, om die wens van Thai voor te zetten, moeten we kopieën maken van die kalligrafieën. En we hebben een Nederlandse broeder die heel erg goed is. En die is erin geslaagd om kopieën te maken die net echt lijken. Maar we willen jullie niet voor de gek houden. En daarom is er een klein regeltje onderaan die kalligrafie. Die zegt, dit is een replica. Is that Thai Pham Han is here? Is broeder Pham Han hier? The Dutch brother. Really? Yeah, he is with the children. Die broeder Pham Han is nu bij de kinderen. But we really appreciate him for trying this work. You invite one home and nobody knew that that is a duplication, but you know. We hebben echt waardering voor zijn werk. En als je een van die kalligrafieën uitnodigt om mee te komen naar je huis, dan ziet niemand dat het niet echt is. Alleen jij weet het. And we continue to fulfill the wish of Thai that you have Thai at home and practice properly what Thai wish, that for you to bring you more peace, more understanding, more love. En daarmee vervullen we ook de wens van Thai om hem mee naar huis te nemen en meer vrede, begrip en liefde te kweken. Thank you. Dank je wel.